Aad, naar hier, naar je plan. Wat geef het wel? De Bientuin. De bientuin. Ik ben er zo weer mee. Ja, dit wordt fantastisch. Dit wordt het? Dit wordt hem, ja. Wat komt erin? Nou ja, van alles en nog wat. Maar wat fruit bij hem gezien, compostbult, sla, warteltje, maar ik wat aparte dingen. Meestal kind thuis ik maar wel. Meestal kan thuis meiden, maar dat is eigenlijk voor de bedoeling. Je mag thuis even meiden. Die moet gewoon dwaan verstoten. Ja, en dat hoort net op grote schaal. Al is het een 400 meter. Maakt het niet uit, maar val je het en begin ik een green tuintje. Succes ermee. Nou, tegen dank. Maar zegt ik nog wat dwaan van meer, of blijft alleen maar te praten? Nou, wat maakt wel? Nou, dan maak je nog wel een strandkrootje. Oké. Ik heb beter van bovenaan weer aan, dat is wat hout één keer om. Ik ken het nog nooit niet, dat is wel duidelijk, hè? Zo? Zo ben je met de crisis daar nou aan. Je zei iets. Ja, dat doet er maar wat minder op, ja. Stik hem maar echt in, joh. Dat is wel beter, vies net? Ja, het leert snel. Ik moet even jaren. Wat voor stront is dit? Dit is uniek, hè. Dit is een stront van een as. Een Lieds rund. En dit is padstaalstront. Een beetje histerstront, dat ken ik. Lees hem net omvallen, hè, want dan heb ik een kroon en met 12 banden voor. Dan kan ik net omvallen. Een vrouwenkroon. Vrouwenkroon. Zo een beetje verstrooien. Ligt meer aan het werk maar doen. Dat is wel makkelijk zo. Vind ik wel lekker, Kom hè? snijden weer weg. Zeker. Nou, Huppakee. ik ken het zelf net harder. En dit ken ik dus in mijn tuin. Ja, dit kan je in eigen tuin. Als je, het kan van Lits, het kan in een specietoon, dan kan je van een green tuin beginnen. Als je hoeft er vanzelf net een kroon stront op. Maar als je geen stront krijgt, dan kan je gewoon bij de tuincentrum wat karreltjes halen. Het is eigenlijk heel eenvoudig. Je hoeft het net moeilijk te bedenken. Al, ja. Gewoon beziek je het maar eens. Waarom is stront zo belangrijk? Ja, green met voeding gaan krijgen we een meisje, hè. Wat er nog een kroon? Nou ja, dan maakt het een beetje nog in het oog in, hè. Nou, dit werkt. Miranda wat krootje. Zo kan ik het duivel omkrijgen. Lang leven de Bientuin.